kunst en cultuur. Kunst en cultuur is heel belangrijk voor de samenhang van een volk en voor de samenleving in het geheel. Mensen kunnen hun emoties kwijt in kunst en zich profileren. Je kunt er heel blij van worden. Bedankt. Ik vind het heel belangrijk dat cultuur blijft, ook in Friesland, maar ook in heel Nederland. Cultuur is belangrijk voor iedereen. Cultuur laat mensen genieten van muziek, van literatuur, van schilderkunst, van toneel, van allerlei activiteiten. En het is zonde als daarop bezuinigd wordt, want daar zijn komende generaties de dupe van. Stop de culturele kaalslag! Stop de culturele kaalslag! Stop de culturele kaalslag! Cultuur! Mijn naam is Karel Bonke. Ik ben hier vandaag in Leeuwarden om te schreeuwen om cultuur. Ik studeer aan de Academie voor Popcultuur en wil graag ook van cultuur mijn beroep maken. Ik ben muzikant, filmmaker in spe en ik zou dat graag de rest van mijn leven hier in Nederland willen praktiseren. En dat wordt natuurlijk op deze manier wel aardig moeilijk gemaakt. En vandaar dat ik hier vandaag dus sta om te schreeuwen om cultuur.